En je notters, wat deed je notters? Nee, mijn notters zijn van beneden. Ah ja, heb ik deze zin ervan. Mijn vader was visser, bootjevorder. Bootjevorder. Vorder, hè? Bootjevorder. Een visser. Ah ja, een visser. Mijn vader was visser. Ah ja, en al de mensen van beneden over dit in de 19e eeuw gewoon bootjevorders. Het woord dat ze gebruikten over dit. Niet bootjevisser, bootjevorders. Maar de ere van D, bitter D, de ere vorder, en hoor je niet, bootje vorder. En dan kan gewoon pijzen ik dat het woord bootje vorder was, de pijg die bateau. Ja. Doe me voor. Dat de vent zegt tegen de vrouwen, van poezen komt een keer. Ah, kijk ja, mon chérie, of chouchou, of zoeken. Ja, het is ook een woord dat ze gebruiken voor een katje. Ja, het is ook poezen, een woord voor poezen. Katje, ja. Ja. Poezen. Maar het is ook poezen, ja, dus een lief woord voor je vriendin of voor je vrouwen. Ja, een katten en een poezen, ja. En keek ik een schatten van een katten en toen nog een poezen erbij. Maar vind toch, wat is dan een luxe? Wat die ene niet wil kroen, of er goed dan wil voelen, dan heeft het ander wel veel kosten. En ik kijk een keer grote chance en zitten zo twee in cadansen, dan is dat die een grote feesten van importance. Het is niet dat ik dat allemaal moet verkroppen, maar moet ik vroeten in die kattenkoppen. Het moet ik dan met John van God naar herren. In mijn zullen zitten ze weer alle twee. Te roen God neren van kooien van hen. Onder een buk tussen de vier poten en klaviert. En weer ik grote chance. Zitten ze alle twee nu in cadansen. Voor één grote poezefeesten van importance. Maar al we dat ik doe. Het is allemaal geen avance. Maar al we dat ik doe. Het is allemaal geen avance. En je hebt toch weer Franse woorden erin. Ja, wat? Cadance, en Franse, avance, cadance, ja. Nu Jean-Louis, ja, ja. Als je dat zo schreven, echt schreven. Maar ik zou het anders schreven natuurlijk. Ja, ja, ja. Ik ben Frans van met de woorden dat ik ken. Je zou dan andere woorden gebruiken. Ja, natuurlijk. Vertel toch wel. En een andere schrift. Tenminste 60%. Is dat? Ja, ja. Niet veel meer, hè? Ja. Ja. Dat zijn toch vele woorden dat ik niet herken, maar het zijn nog vele, kroon. Kroon, dat is bij een katten hoe je zo doet. Graté. Clown. Ja, graté, ja. Graté. Kroon, ja. Maar ik had dit dat geen ronder kopje, nee, altijd. Kroon, lijkt zich, Patje zei, dat wie was aan het bof, dat wie was aan het bof, Patje zei ze. En zeggen dat geen roste klutten had voor zijn harte kroon. Ja, de kroon. De kroon, ja. Kroon. De kroon, ja, de kroon is misschien ook het woord niet kroon. Ja, het heeft verband, want kroon is ook al zo, graté. Gratouillé, kroon is niet clown. Clown, dat is voor de kat, zie. Ja. Voor de katten. Wie zeg je kat of kat? Kat, een kat, hè. Een kat en twee? Meervoud. Twee katten. En twee katten. Twee katten. Moet je zeggen kat. Kats. Dat komt van het Engels of het Frans. Ja, ja, maar dat is, ja, dat is een... Ja, maar het is die schoenen, het is die schoenen. En de riem is goed. Ja, dat is de andere, de ode aan het West-Vlaams. Ja. En bij ons, ik weet niet of dat je dat ook hebt gevoeld, dat de A zo'n vrij vette A is. Bij de West-Vlaming, ik weet niet, misschien West-Vlaanderen meer dan in Frans-Vlaanderen, ik weet het niet. Maar hoort dat, mijn minder een minister, en ze is van Turkse afkomst, zoals Demir, maar ze is opgegroeid in Limburg, dus ze is Limburgse sprong, een Vlaamse minister. Maar ze is getrouwd, en ze is ook een klein beetje die vette West-Vlaamse A, in haar taal, omdat ze er vindt een West-Vlaming is. En dat ze een buitenhuisje neemt in Lampernissen. Ik zeg, hoe zeg je, wat? Vette, ja. Ja, maar vet, Vlaams, hoe vet, ik zeg net vet, zoete Vlaamse woord. Ja, eigenlijk van buffet. We zijn dat richeste, dat is eigenlijk... Vlaamse taal is een zoete taal. Ja, dat is wat. Voor mij is het Vlaamse taal. Voor mij is het muziek. Voor mij, ja, maar natuurlijk. Het is een van de twee moedertalen. Ja. Ik hoor het zo her. Maar het heeft twee moedertaal zijn. Twee moedertaal. Ik hoor het hernieren in Frans-Vlaanderen, ik hoor het hernieren in West-Vlaanderen en ik hoor het hernieren in Zeeuws-Vlaanderen. Ja.
Het zit er verschillend in, maar ik vind het zo schoon. Ja. En ik zei dan een keer op de fiesta, in de Zannekenfiesta in Rijkspoede, zei ik ook, c'est la muziek, ik zei. Ja. Ah, iedereen zei, ja. C'est la une de langue de mon cœur, van mijn hart. Ja, in Frankrijk had het, die zeggen, maar waarom zie je hier zo voor het West-Vlaams, pourquoi vous défendez comme ça le Flamand occidental, pourquoi pas le Néerlandais? Ik zeg, maar kan ik niet tegen het Nederlands? Mijn moedertaal is het Nederlands niet, het is het West-Vlaams. Ja. En het Nederlands heb ik niet bij mijn ouders geleerd. Ja. Bij mijn ouders kan ik dat niet geleerd, ze hebben me dat gegeven. Ja. Je hebt het dikke in Frankrijk gezegd, vous êtes un polyglot, ça dépend. Je suis bilingue, tweetalig. C'est ça, hein? Ja. Bilingue et polyglotte pour les autres langues. Un polyglotte pour tant de temps. De temps dans Bialéta, in school. Ja. Daarvan zing ik polyglotte. Ja. Engels, Duits, ja. Nederlands. Zijn we Nederlands. Ja. Maar tweetalig, twee moedertalen. Ja. Maar twee moedertalen zijn het Vlaams, of het Vlaams en het Frans. Mm-hmm. En ik zie nog al de haren het Frans of het Vlaams. Voor mij is er niet veel verschil in mijn hart te houden. Maar ik heb 30 jaar in Holland gewoond, dus ik ken het Nederlands zeer goed. Maar ik vind toch, behalve de klank en de intonatie en het muzikale van het West-Vlaams, vind ik al veel schonder dan het Nederlands. Maar ik vind ook de woordrijkdom, la richesse des mots. Ja. Ja, de Franse taal is te vliegen. Ja, ook de gezegdes en de spreuken. En ik vind, hij zegt al juist, Jean-Louis, de Vlaamse taal is een rikke taal. Rikke. Dat is een stiefrikke taal. Een stiefrikke taal, Vlaamse taal. Het is een oude taal. Maar je hebt toch vele woorden die bestaan in het Vlaams, maar dat je niet aan vindt in het Nederlands. Mm-hmm. Ja. Maar het Nederlands is ook een rijke taal. Ja. En mij zijn er ook veel woorden, gelijk de Eskimo's, en misschien wel 15 woorden voor het woordje sneeuw. Omdat verschillende soorten sneeuw. En wij winnen in dat ook in het West-Vlaams. Dan winnen voor bepaalde zaken, bijvoorbeeld voor voor regen. Winder in veel regen. Het smukt, bijvoorbeeld. Het heel klein beetje regen. Het smukt. Ik zeg het smottert. Het smottert, voilà. Ik zeg smottert. Weer een ander woord, ja. Maar in het Frans heb je ook veel woorden. Veel woorden. Frans is en ook een andere taal en ook een rieke taal. Ook een schone taal. Het smottert. Het giet water. Het giet water. Ja, als spreuken, ja. Het regen, dat zegt. Het rent. Ik zeg nog regen. Het rent, dat zegt. Het regent, dat zegt. Het regen mollen, jongen. Dat kan je niet eten. Dat zegt. Ik kan dat. Het regen mollen, jongen. Mijn moeder zei dat. Het regen of vol. Vol mollen, jongen. Of regen mollen, jongen. Van zeiken. Het zegt, komt van zeiken. Het komt van zeiken, nee. Maar dat is ook in het Hollands een scheldwoord, van een die te veel klapt, zeikert, zijn ze. Of iemand die nonsens spreekt, zijn ze zeikert.